De brand zit met name in het dak. Nou, het hele dak is verwoest. Ook het pand, de eerste verdieping, daar wonen de mensen. Op de bovenste verdieping in de nok, dus daar is ook voor bewoning. En onder hebben we het restaurant. Nou, de eerste verdieping en de benedenverdieping, zoals het nu eruit ziet, komt die eraf met heel veel water en rookschade. Maar de brand heeft met name gewoed in de nok van het dak. Nou, achter dit pand, daar hebben we nu geen zicht op, maar daar staan ook grenzen, ook huizen aan. Hoe die er nu bij liggen, daar hebben we nu nog niet echt een goed beeld over. Maar we hebben in ieder geval de aangrenzende huizen aan de zijkant, aan beide kanten kunnen besparen. Als we zeggen naar de inzet, ik zeg een hechtenwerker die is dwaan, de andere kant en ik wijn. Wat is er al hier inzet? Nou, er zijn 3 tankauto's ingezet en 2 hoogwerkers. Je ziet hier 1 hoogwerker aan de voorkant staan, maar aan de achterzijde van het pand staat ook een hoogwerker. Ten eerste onzet, wie er uitslaand, echt vlammen uit het dak? Ja, de melding kwam van een voorbijganger en toen de eerste ploeg aankwam, in een stad is het sowieso al een middelbrandscenario. Dus er komen al 2 tankauto's buiten en de hoogwerker is mee gealarmeerd. En bij aankomst is eigenlijk ook meteen grote brand gemaakt, omdat die toen al uitslaand was. Dat wie haas, maar er wie meer te rijden vannacht bij gelijk in Appelskeer. Wie daar dan nog aan? Nou, in Appelscha is in een oud eetcafé een brand ontstaan. Is het eigenlijk meteen grote brand gemaakt. Was uitslaand. Nou, gelukkig door de hele snelle inzet van de brandweer is die brand beperkt gebleven tot 2 schuren en is het woonhuis niet betrokken geraakt bij de brand. Wel heeft het huis natuurlijk rook- en waterschade opgelopen. En de bewoner is er gelukkig met de schrik van vrijgekomen. Dan reis je van Appelskeer naar Sint-Nicta. Daar wie ik broen en nog wat mensen die het even uit hun huis moesten. Wat is daar gebeurd? Nou, in Sint-Nicta kregen we ook een alarmering van brand. Er is de brandweer naartoe gegaan, is eigenlijk ook meteen middelbrand geworden. Dit betrof een huis en in het huis was brand. En in het huis, zoals het lijkt, heeft de bewoner zelf de brand gesticht. De politie heeft de persoon uit huis gehaald. Nou, de naastgelegen woningen zijn tijdelijk ontruimd. Het huis heeft ook veel waterschade, rookschade. Maar aan brandschade valt het wel mee. En gelukkig konden ook snel alle bewoners weer terug hun huis in. En de politie gaat het verder onderzoek naar verrichten. Van hoe het heeft ontstaan en klopt het dat het inderdaad de brand is ontstaan door de persoon zelf.